Temptation bermo. Jo. Dat ga ik één nog goede zien. Dat is sporen. Nee, dat zijn we. Dat is een dat je ook zo. Oh boy. Dit is niet praktisch. I'm just one sharing things. Even bears? Maybe. Ik ga net dat was horrible. Ik hoor het erg in het team. Wat take it, No. Jachta. Нэг ч таалж байхгүй.